De donen van de pannen zeiden, zeg dat kan dat toch niet blijven duren. De donen van de man zeiden, het is gedaan met die zotte kuren. De donen van Oostende en die van Westende en ook die van Knokken. Wouden dat ze stopten met dat bouwen van appartementenblokken. Hier kwam er een dag, toen begon de zaak van ik wil daar wonen. En als ik het verhuur, dan zal het op de deur zeker wel gaan lonen. Het gouvernement zag ook wel een cent in die blote tonen. Want voor elk bed dat er weer gezet, krijgen ze fortuinen. Ze stalken de natuur, achter een grote muur. En daar weer te grof voor de tonen open deur. De vergebleven donen en mijn tongen kronen is mij gestoken. Om te protesteren tegen het speculeren hebben ze besloten. Dat ze toch zoekeren zouden emigreren naar heel anders streken. Ergens waar ze wisten dat al die toeristen scheefveren bekeken. Ze zei het is toch kras, die landsras verdwijnt eerst in de roken. Waar zijn die in staat om in de straten te gaan bedoelen? Het is ook een taart dat we zonder spaart van ander mozen. En we meneer de maat, die is wel in staat om ons te verrassen. Ze vroegen al de wind, helpt ons eens vriend. Zoals hij ons aan, het is nog een heel ander land. We sturen met die nacht, met zijn brute krachten door de hoek genomen. En in de woestijn, ergens in het geheim, zijn ze neergekomen. Daar stonden ze gerust, daar van onze kust, tussen al hun vrienden. En die rake mannen met gestoute plannen zouden ze niet vinden. Over heel het land waren speculanten in alle staten. Omdat ze het wisten, gingen de toeristen onze kust verlaten. Nou ja, dus het plots voor nog 1000 Duitsers bij in te bouwen. Maar er was geen kat die daar in de vlakte nog iets wou bouwen.